Goedemiddag en welkom bij Joert. Het aarsziekje mij voor eerst gewoon trok in dat de Raad van State van de midje uitsprutsen. De faunabescherming vindt dat het meenemen van aaien skeerlijk is voor de vogels. Landelijk is dat verbeen. De provincie jouwt al hier een ontheffing. De faunabescherming vreeg om een verbod bij het hoogste rechtsorgaan in Den Haag. Wij zijn van mening dat als iets in een aantal jaren, zo korte tijd, 52% achteruit gaat. En alle deskundigen zeggen dat zal nog wel even doorgaan. Er is geen enkele reden om aan te nemen dat dat stopt. Dat je dan niet kan spreken van een gunstige staat van instandhouding. Maar helaas, de Raad van State die vindt het nog niet erg genoeg. Ik ben er heel erg blij mee. Ja. Ging je het verwachten? Ja, dat wel, maar het was wel heel spannend. De Raad van State had wel zwaar genoeg de lippen staan. Dat het nog minder met de vogel gaat, zodat er nog minder zocht worden meien. Of maar het aarsziekje een ier oerslijn worden. En de eerste dag van het aarsiekseizoen wie voetendalings een spannende voor de ziekers. En voor Jon Kroeze van Bolzert. Op zijn werk bij een louter destilleerderij volgt het aarzieker Jon Kroeze het nijs op een voort. En dit is het Frieske nijs. Het lipaarsziekje kan deze maaltijd gewoon trok in. Dat had de Raad van State besletten. Nou, via de connection. Dat is hartstikke goed nijs. Ja, dat is echt geweldig. Zie je de bozorien? Ja, zeker. Ja. Als het net trok is, dan is het helemaal gebeurd, hè. Je kent het heger. Ja, de Rier van State, dat is het einde. De discobus tussen Haas en Belsum riet voor eerst net meer. Onleiding is het saffelste verniel- en geweldsincident waarom wie kan niet summeren. En mogelijk hoorde ik onder discobuslijnen op. Bij een vluchtpartij bij het uitstappensneur rek een passagier verwonnen. Vervierde Connection had zien nocht van alle geweld en vernielerij. We zijn het gewoon een beetje zat. De agressie wordt steeds erger op dit soort bussen. En dan heb ik het niet alleen over wat afgelopen weekend gebeurd is. Maar ja, in de afgelopen tijd de vernielingen die plaats heeft gevonden. Stenen van buitenaf op de ramen gooien als de bus wegrijdt. Interieurvernielingen, baldadigheid, alcohol. Ja, eigenlijk te veel om op te noemen. In de treien discobussen die het nog vol rieden, wordt ook alle weekend van alles vernield. De skeer rint in het 10.000 euro's in het jaar. De eigenaar van de skulpenzoeker Frisia hier meer dwaarmatten onder de veiligens van het schip. Het schip vergiet in december 2010 voor de kust van Skilge. De onderzoeksraad voor de veiligheid concludeert nou dat de Frisia net zeeweerdig wie en dat de eigenaar hem te min onluts van wet en regeljouwing. Bij het ongeluk kwamen de treien bemanningsleden om het lippen. De raad vindt ook dat het ministerie van Infrastructuur en de inspectie van Verkeer en Wettersteert het schip te min in de gaten houden na. Een 22-jarige squalmaster van de basissqual in Twiesel had Joet een werkstraf van 200 uren kregen voor het in bezit hebben van bennenporno. Die straf werkt in hem eerste. Op de computer van de man in het Boetenpost waren duizenden foto's en filmpjes van en ik hoe de man beelden verspraat had. De zaak zwaarder van een soort opscoor onder orden en band van de squallen. Het personeel van de vleerbasis Ljouwert hoeft hem geen zwaar termijn in de sluiting van de basis. Minister Hillen van Defensie vindt dat zijn ministerie ontzoen had bij een volgende bezuinigingsronde. Hillen vindt dat de veiligheid in binnen- en buitenland net in het geding komen bij. Sluiting van de basis wil hij dan ook per vast net. We doen het niet voor de gezelligheid, niet voor de flauwekul. Nederland heeft er echt belang bij. En mijn missie is het om Nederland, de politiek, de publiciteit, iedereen ervan nog meer bewust te maken. Hoe veilig is deze vliegbasis voor sluiting? Deze vliegbasis is niet in deze bezuinigingsronde gesloten. En ik ben ook niet van plan deze vliegbasis in de afzienbare toekomst te sluiten. Hillen Wie van de morgen op de vleerbasis in Ljouwert ont 150 militairen een herinneringsmedaille kregen voor haar oordeel in de vredesmissie in Afghanistan. 3 piloten kregen een gevechtsinsigne. Dat werd Juno Meesken die deelnam aan een militaire operatie dat ik bij Sketten is. Opscoor bij de training van de eerste selectie van Cambuur van de morgen in Ljouwert. Een groep supporters versteurde de training met vuurwerk en spandoeken. Zo'n 50 man roen het veld op en sprutsen spelers aan. De supporters hier nek een spandoek, maar daarop de tekst: wij eisen na competitie. Cambuur had dit hier nog geen wedstrijd woon en dat zorgt voor wat frustratie. Ja, ik kan aan de ene kant wel een beetje begrijpen. Ze reizen overal mee heen en dan, ja, dan verliezen ze bijvoorbeeld tegen Emmen. En dan, ik kan het wel een beetje begrijpen, maar het hoeft natuurlijk niet. Trainer Alfons Aartskoe begrip opbrengen van de actie. Hij hoopt de supporters morgen tevreden te stellen, terug punten te pakken in de wedstrijd in Volendam.
En dan het waar nog. Joene vannacht er op kans op mist. De komende nacht wordt het 4 of 5 graden. Ik moet hier eerst mist, misschien zelfs dichte mist. Oedij wordt het 9 of 10 graden. En er zit een zwakke, ontmatige eerste wind. En dit weer het Frieske Nijs. Meer op omroepfriesland.nl. En om 6 uur is er weer een nijjoerd. Graag tot dan.